Het is een fantastisch gezellige tijd in Kerkrade. Dus we gaan ook niet met vakantie tijdens het WMC. Die annexie in Kerkrade. Voordat de 16e editie van het Wereldmuziekconcours 2009 in Kerkrade van start gaat, krijgen de gastgezinnen en de vrijwilligers van de organisatie van het WMC hier op Rolduc een fantastische brunch aangeboden. De zon schijnt, het leven is goed en het WMC 2009 in Kerkrade komt eraan! Kerkrade en WMC. Ik denk dat Kerkrade inderdaad een klankstad is en zich enorm kan profileren door het WMC. Dus ik ben heel gelukkig dat Kerkrade het WMC heeft. We gaan in elk geval naar de opening. Het Stadspark vinden we altijd ontzettend gezellig met bijvoorbeeld Jacques Vinders, ons eigen talent. Je vindt op elke hoek van de straat vind je wel muziek. Kiosk, mensen die door de stad lopen. Het is een fantastisch gezellige tijd in Kerkrade. Dus we gaan ook niet met vakantie tijdens het WMC. Waar bent u nu op zoek naar? We zijn op zoek naar die mevrouw voor de inschrijving, voor het gastgezin. Mevrouw, u komt aan zelf op. Wat wilt u weten? Kijk, Wat wilt u weten? nou, wij willen ons opgeven als gastgezin voor het WMC. Het laatste weekend. Het laatste weekend. Ik ga even uw gegevens opschrijven. Ja, prima. Dan is het weekend dat er heel veel muzikanten komen en dat we waarschijnlijk nog wel het. Ik geef het door aan mijn collega's die zorgen voor de gastgezinnen. Bij inschrijving wordt eigenlijk aan de korpsen gevraagd waar ze willen overnachten. Of dat bij gastgezinnen is of in groepsaccommodaties. Sommige korpsen kiezen voor gastgezinnen, sommige korpsen kiezen voor groepsaccommodaties omdat ze dan als groep bij elkaar blijven en samen kunnen repeteren, eten, de hele dag samen doorbrengen. Dus dat is een beetje verschillend ook van de wensen van de korpsen. Wat ben jij nou aan het doen, Bart? Ik zeg toch, kijk even gaan uitstappen. Waar zijn we? We zijn hier bij een heer bij het station. Wie gaan we nou ophalen dan? Kees Rullens. U moet hier Wie? zijn. Meneer Kees Rullens. Wie is dat? Een hele belangrijke man voor het WMC. Oké, dan gaan we even kijken of hij er is. Ja, kom even kijken. Emiel, hallo. Hi. Dat is Bart, mijn chauffeur. Hallo Bart. Hi. Waar moet u naartoe? Ik moet naar het Parkstad Limburg stadion. Voor het WMC. Voor het WMC. Stapt u in. Laten we aan het begin beginnen. Wie is Kees Rullens? Wie is Kees Rullens? In godsnaam. Ja, ik ben regisseur, ik ben theatermaker. Ooit in Limburg verzeild geraakt en verliefd geworden op de provincie. Doordat ik in Maastricht de toneelacademie deed. Het is alleen maar spektakeltheater wat jij gaat doen, of niet? Ja, maar dat is per ongeluk. Dat is de smoes om dat te doen. Snap je? Nee, ik vind het leuk om, dat is echt zo ontstaan. Het is niet dat ik zeg van ik moet per se zoveel mensen hebben. Maar als heel veel mensen mee willen doen en het beste van zichzelf ergens instoppen, dan krijg je sowieso een meerwaarde. Snap je? Dan gebeurt er iets tussen mensen en dat gebeurt bij theaterstukken. En ik hoop dat dat aanstaande zaterdag tijdens de opening van het WMC ook gebeurt. Want wat gaat er gebeuren tijdens het Wereldmuziekconcours in Kerkrade 2009? De opening, vertel! Ja, nou laten we beginnen met te hopen dat het niet gaat regenen. Maar ja, er gaat van alles gebeuren. Je kunt de Luchtmachtkapel laten spelen op een podium met Ellen ten Damme, maar dan vind ik dat te ver af. Dus hebben we podia laten maken zodat ze op het veld kan en dicht naar de mensen toe kan. En dat combineren we dan weer met die kinderen die daar omheen gaan. 1200 meter boven ons hangt dan een helikopter en dan springen er een aantal parachutisten uit en die komen met vlaggen naar beneden en rook. En muziek natuurlijk, alle muziek. Heeft hij wat met de blaasmuziekcultuur? Heeft de regisseur Kees Rullens daar iets mee? Die passie, in dit geval voor muziek en om dat zo mooi mogelijk voor het voetlicht te brengen. Dat is waar. En dus daar word ik door geraakt en dan heb ik er iets mee. Hoe belangrijk of hoe bijzonder is het WMC? Dat is uniek. Ik word iedere dag nog verrast.
ja, er zijn niet zoveel momenten, denk ik, dat er zoveel muzikanten uit de hele wereld ergens bij elkaar zijn. Want het is niet alleen volgens mij, wat ik zo inschat, hè. Niet alleen dat musiceren, maar het is ook de ontmoeting van muzikanten onder elkaar. En hey, jullie doen dat zo, hey, jullie doen dat zo. En ja, geïnspireerd raken. Wat ik belangrijk vind is dat iedereen die eraan meedoet en iedereen die op de tribune zit, dat die ervan geniet en een lekker gevoel heeft en helemaal klaar is voor die komende weken WMC. Bart, wacht even, wat ben je nou aan het regelen? Ja, waar moet ik naartoe? Ja, je moet naar de Ik moet naar de hoofdingang. Hoofdingang, ja, dat is fout, Bart. Even draaien. Sorry voor Bart, die is af en toe in de war. In de opening zit er het Limburgs volkslied, hè? Het Limburgs volkslied. Ken je het Limburgs volkslied? Ik ken in ieder geval de openingszin. Daar gaan we. 3, 2, 1 en... Waarin lernt schoon eikenhout, nachtegaaltje zingt, over het Malse korenveld lied des Leeuwenrijks klinkt. Langs de toon op de sousafoon. Met Kees Rollens. Je voelt het wel een beetje, meneer Rollens. Je voelt het wel een beetje, er zit een beetje hapering in, hè? Ja, het is wel wennen zo'n ding. Hè? Wat is dat zwaar, zeg? Hoeveel seconden? 10 seconden, ja, 21 nee, 11, 12. 12 seconden. 12 seconden. Goed zo, dankjewel. Let me tell you about a boy I know. He is my baby and he lives next door. Every morning when the sun comes up, he brings me coffee in my favorite cup. That's why I know, yes I know. Hallelujah. 16e editie van het Wereldmuziekconcours 2009 in Kerkrade is ook hier op de markt begonnen. Mensen, drank, maar ook natuurlijk muziek. Ik sta hier naast twee Amerikanen, zoals jullie natuurlijk vanzelf al zien. Who are you and where are you from? My name is Mary Torbe. I'm from Washington, D.C. in the United States of America. And you are? I'm Jen Riley, also from the Washington, D.C. area. Why are you here at the World Music Contest? We're here to perform and to compete in the World Music Contest. With whom? The American Originals Fife and Drum Corps. Will you win the music contest? Absolutely! WMC. Allemaal! WMC. Emiel, wat gaan we doen? We gaan op bezoek bij Jachthoorn en Trompetterkorps Edelweiss uit Heksenberg-Heerlen. Waarom? Die doen mee aan het WMC-partje. Oh, wat leuk! Kijk, als je goed kijkt, daar zijn ze. Ja. Odie, annexie en Kerkrade.